In Halm willen ze graag mooi praten en dus kinderen boeten het stembureau ik nog een enquête invuld worden. Of aansluiten bij het noorden, richting Dongerediel of opgaan in Ljouwert-Louwterdeel. Voor mij is dat Ljouwert-Louwterdeel. Waarom? Wij hebben bij Dongerediel niks ziekje. De belangen die van deze gemeente die lezen die kant uit. Zo denkt ook de industrie erover, de grote jongens zeggen wij hier dan. Dus dat is het belangrijkste wat er is. En de politiek let nog steeds op wachten. Die had nog nooit waarderen. Ik vind het een hele goede actie. Het wordt al veel te lang voordat er een keuze maak is. En ik denk toch dat een heel grote mensen op een bepaald gebied aanricht binnen. En ik denk toch dat het toch wel gauw de Louwterdeel kant uit gaat. Dus het is heel goed om te peilen wat mensen willen. Het dorpsbelang wil vooral een signaal aan Jan. Wij zijn geen politiek en we zijn net maatgevend voor beslissingen. Maar we vinden wel dat onze stem jet wordt. Want de gemeente luistert te min naar Jim. De burgers, ja. Ja, tenminste dat gevoel heb ik wel. En dat blijkt ook wel uit de reacties die we krijgen uit de mensen hun briefkeer inleveren. Het is door de gemeenteraad wel gezegd op het moment dat er sprake zou zijn van opheffing van de gemeente, het niet voortbestaan van Verwerderdiel. Ik moet er niet aan denken, maar goed, stel dat dat zou gebeuren, dan krijgt iedere dorp middels een echt referendum de keuze om waar die op een gegeven moment bij wil horen. Bij bijvoorbeeld het zuiden of uiteindelijk bij Noordoost.